Maar we gaan richting 18 maart en dan maken we stemmen. Elke keer maken we het Sint-Wurg stemmen. Maar dit hier is... Misschien, ik denk dat volgend jaar wel weer. Ja, dat met de voorspellingen. Voor de steden. Ja, maar ik misschien ook wel weer voor het kabinet, joh. Nou, ik hoop het niet. Maar goed, we zullen zien hoe het al rint. Aan de tafel hebben we 2 mensen van de ChristenUnie. Dat is Douwe Horinga en Elena van Marem. Marem. Sorry, neem ik kwalijk. Ja. Nam en Stetten. We hebben net ons beste dan, maar dat is wel heel mooi. Ja. En we hebben afgesproken dat we met Elena even in het Nederlands spreken. Maar ze versteert wel Fries, toch? Ja. Nou, maar ze wilde eigenlijk liefst ook de Nederlands vragen, even om het even... Nou, we zullen zien dat kennen we doorstoten, maar... Ja, dat... Maar we beginnen met Douwe. Douwe, ik even wat lezen. Sinds 2014, wij kennen hem al heel lang, dus wij tutoyeren me naar voor het gemak even. Ze is al in de politiek, in de gemeentepolitiek. Dit is bijna de senior van de Rio op Peter van Hoeven uit, denk ik dan. Ja, deze periode, Peter van de Hoeven, ik samen met Peter de tweede plaatsvervangend Riedsvoorzitter deze periode geweest. Dus maar ik heb nog een periode. Ja, wat een carrière, jong. Ja, maar het is ook wel hartstikke mooi werk. En dankbaar werk. Ja. En daar kan jij gewoon... je kan wat budgetten van mensen. En als het goed is, dan merken mensen dat ik de ding van in hun dorp, in de stritten. En zo hopen we dat de komende periode wat te doen. Ja, en dan we nog even heel concreet. Daar zie je niet, zuster in. De eerste periode... Bijna 12, ja. De eerste periode wie... Hij toen gelijk een wethouder leveren. Nee, dat was de tweede periode. Ja, 2018, 2022. Andries Bouwman. Ja. Nou, dat weer wel het hechtepunt van de ChristenUnie. Absoluut. We ben in 2014, toen ik erbij kwam voor het eerst in de historie van 1 en 2 zetels gegaan. Dus de tweede periode toen samen met Jansje van der Veen kwam in het college en is Andries Bouwman nu weighouder geweest. Nou, ik denk dat een protomeester hem nog steeds mis. Ook Sjoghat werden zo rond weer. Dan weer er dan wijze ik met de installatie en dan direct een taspraak houden. Dat weer gewoon echt wel uw hechtepunt. Hè? Voor het eerst in uw historie in de 2 zetels. De tweede periode voort met 2 zetels in het college. En tot nu toe houden we die 2 zetels beet. En dat hopen we ook deze periode weer te doen. En misschien zit er wel eens wat meer in, dat weet je net. Ja, denk je dat? Nou, ik hoop vooral op die 2 zetels. Je gaat landelijk zo ook gewoon de bewegingen. Wie voor 2 zetels geven gewoon, daar ben we tevreden mee. Ja. Maar hoop je dat ik gewoon wie ze bij ChristenUnie. Zeker. Ja. Hoop en jou en hem. Ja, precies. Ja, Elena van Marm. Dat is nij, of jij bent nieuw. Mm-hmm. Ik doe het al in het Fries, dat de rest van mij. Ja, nee, ik doe het wel het Nederlands dan erbij. Maar dat is nij. Want ik zeg op een lijst, want voor deze periode Jelwij, de tweede is inkomen. Help even, waar wie hem tweede? Ja, nee, dat kan ik alleen niet zo vertellen. Ja. Want de Jelwijse periode is dus nummer 2 van de vorige kandidaatlijst. Mireille van der Meer is verhuizen naar Ljout vanwege persoonlijke omstandigheden. Is nummer 3 van de bakkerij Braaksma Heeltje, die is toen ook de gemeente uit verhuizen. Dan ben je niet het meest kwijt. Toen is Iep van Kamen is instapt. Ja. En die kwam als interim vanuit het bestuur. Tijdelijk even, dus deze periode aanmeidje. En zij ben weer op gang naar Nijmegen. Ja. En gelukkig gaan we Elena nog als jong, fris gezicht als nummer 2. Ja, en je bent, want je bent getrouwd met een diep Fries. Ja, dat wel, ja. Ja, hè? Maar de Fries is nog even, dat zit nog in de planning, denk ik. Ja. Hoe lang woon je nu in Burgum? 2 jaar. 2 jaar, oké. En heb je ergens want je bent hier naartoe verhuisd, maar bedacht van ik ga politiek actief worden? Want ergens, je bent, vrouwen mogen dat natuurlijk niet vragen, maar hoe jong ben je? Ik ben 31 en ik heb altijd gezegd, als ik ergens mijzelf vestig, misschien is het wel tijd om ook wat meer politiek actief te worden. En in Nunspeet, waar we hiervoor gewoond hebben, ben ik ook wel wat actief geweest als steunfractielid en als bestuurslid. En vond ik wel wat moeilijker te combineren met moederschap. Maar nu heb ik net wat meer tijd, ambities en energie om dat toch wel te gaan doen, ja. En Douwe belde en ik dacht, misschien moet ik dat ook gewoon gaan doen. Niet heel veel over nadenken, maar heel gewoon verstandig. Hey, en jij noemt net even het woord ambities. Nou, Douwe heeft het over 2 zetels. Ik denk, joh, ja, dat is 3. 3, ja. Dat is te halen. Ja, zeker, ja. Hey, je komt van buiten in zo'n gemeente als die Tjekse deel. Wij zeggen dan Daalders-Plakje, dus een heel mooie plek. Prachtig. Prachtig, ja, echt. Ik ben zo blij dat we hier mogen wonen. We zijn gezegend met zo'n mooie natuur.
kan zo wandelen, fietsen hier. Het is echt prachtig. We komen oorspronkelijk dus uit Kolm. Kolm is ook heel mooi. En nou, buiten Kolm op een boerderij is ook prachtig. Maar dan kom je hier en dan wist ik niet eens dat het zo'n mooi plekje er was eigenlijk, in Friesland. En heb je, als je zo dat bekijkt, en vanuit Nunspeet is ook wel ook zo mooi. Op de Veluwe, heel mooi, absoluut. Ja. Maar heb je dan dat je zegt van, nou, als ik straks in de raad zit, dan begin ik daarmee. Dat is mijn eerste punt. Een gelijk eerste punt. Nou, ik zou eerst heel veel moeten leren van Douwe. En wat ik als speerpunt een beetje zie, of waar ik me zelf wil inzetten, is inderdaad om net meer cohesie te krijgen hier in het Tietjerstadeel. Dat we meer naar elkaar om moeten kijken. Niet zo individualistisch. En daar wil ik me wel ietsjes meer voor inzetten, ja. Hoe dan? Hoe dan? Ja, door dingen te gaan doen. Dus niet vanuit je bank dingen te gaan roepen, maar ook gewoon dat doen. Nou, ik ben nu actief in de kerk met heel veel... in heel veel commissies zit ik dingen te doen, maar ook met de jongeren. Het hoeft niet heel veel. Je kan ook bij je buren dingen vragen van, hey, hebben jullie wat nodig? Het is gewoon een beetje naast de liefde hebben. En dat is zeg maar op heel kleine schaal, maar je kan het ook groter doen. En dan zou ik straks ontdekken met Douwe hoe we dat het beste vorm kunnen geven. Ja, want Douwe is dan een van onze... Er is niet van u zijn mastodonten carrière. Hoe jong was je toen in de politiek? Ik was 26 toen ik voor het eerst lidslooker werd. Ik had nog steeds het record tot deze verkiezingen. En Jesse Looyenga had het nou van mij als jongste lidslooker. Maar ik zit er van mijn 26e nou in. Oké, en ik ben nu 38 en dan ben je niet de nest eraan van de Rie. Ja. En die misschien eigenlijk wel maar de oude Rietsperiode is best iets rustiger geweest dan de periode daarvoor. Ja. Hè? Dat kwam ik toch het Rietsprogramma. Nou, ik heb hier een collega al vregen, maar als nog zoiets van nou, lokaal, ja, hier moeten we toch echt in het nest, skip, maar hier moeten we toch echt wat aan doen. Ja, hè, dat, als het vanuit het naast leeft en naar het grotere plaatje zoals, dan beginnen we bij leefbrens. En wat dat voor u is echt betekent, is dat we inzetten op het behoud van uw verzinnings. Wat we nou zorgen al in uw gemeente, dat we toch een protte verzinnings kunnen clusteren. Nou, neem de discussie rondom de squalen in de Trinwaarden. Je moet wel echt oppassen dat we net al uw verzinnings uit uw dwarm wijhellen, maar ergens in een plagje clusteren. Om die leefbaarheid had gewoon die verzinnings nodig. En daar is ons chit in Mierskip. En daar ons chit ook uw leefbaarheid en uw nijste leefde. Als we dat net in grut ek varken krijgen, ja, dan rest het gevaar dat we u als individu kunnen opereren in een Mierskip. En daar brekken we ons eigen Mierskip mee aan. Maar ik zeg een citaat van die. Ja. We moeten weer, onthoud dat woord even, weer leren luisteren naar elkaar. Om elkaar te begrijpen, niet om te polariseren. Ja. Nou, dat ben ik natuurlijk... Maar weer leren. Maar ik heb het zo vaak, hè. We moeten luisteren naar de mensen. Maar wat is dat dan precies? Luisteren is vooral net wat luisteren om reactie te gaan, om een weerbe te gaan. Maar luisteren is ook om elkaar te leren begrijpen. En dat ben we echt vergeten aan de periode om van elkaar te begrijpen waar we toe gaan. En ik denk dat daar echt, als we het zorgen naar de polarisatie in ons meerskip, dat we echt het begrip van elkaar verliezen in die zin. Dat we net meer begrijpen waar wij komen, wat onze normen en waarden binnen. En dat we daarin elkaar verliezen, als het ware. Dat snap ik. Maar hoe kerst u nou als Rietslid of de ChristenUnie-partij, hoe kerst daar nou wat invloed op uitoefenen dan? Dat begint met elkaar de ontmoeting te houden. Dat begint als Rietslid echt gewoon te luisteren naar wat er in de gemeenschap leeft. Maar daarin echt het eerlijke verhaal te vertellen dat net alles mogelijk is. En dat uit te lezen. En dat zeg ik echt voor het zitten, dat lukt dus maar lastig. En daar zit echt in de communicatie van uw gemeente, moeten we daar echt volle meer op inzetten. Neem het dossier op wenningbouw. Nou, laten we een oordossier pakken. De biovergister. Ja. Actueel. Ik zei gewoon komen. Ja, dus, wie een inkappertje, hè? Nee, we gaan het erover. Nou, als er iets reuring is, de warren discussie die we ooit hadden, dan is de biovergister dat. Massa's mensen gaan ze daar mee bezighouden. Tot inderdaad rechtszaken daar. Ja.
Hoe je staat daarmee om? Want dat is, de kerst je net verschool je achter de formele wij van dat de provincie verantwoordelijk is. Nee, er is een brede maatschappelijk ongenoegen en zwarg daarover. Ik denk dat dat precies de kern benimt van wat ik wel vind dat we als oerhiet, en dat betreft lokaal, maar ook provinciaal, dat we wel het eerlijke verhaal daarin vertellen moeten, wat er wel mogelijk is en wat er net mogelijk is. En dat is echt luisteren. En dat je twee kanten op. We kennen, en dat zie je ook wel gebeuren, dat er partijen binnen die het van alles en nog wat beloven dat we alles houden kennen. Dat is net het eerlijke verhaal. En als we het eerlijke verhaal er net in vertellen, dan rissel gewoon mis. Want dan komen er onderwerpen op tafel, wat we gewoon op dit moment als gemeente net hoe gaan. Wat we vervolgens alle zwargen begrijpen, wat we als, denk ik, voltallige rieën echt op inzetten willen dat de oerlest verminderen wordt, is dat net het besluit wat nog valleidt. Nee, maar oké, maar dat is een interessant punt. We hebben net ook hier. Maar dat is zo. Maar dat kent ik zo bij. Dat is iets best net ook is. Maar we wel merkt dat de maatschappij, de samenleving, de mensen daar een heel soort moeite mee hebben. Nou zei van oké, we gaan er net over. Maar we hadden wel een mening over. Dat we vinden dat eigenlijk net kennen. En dat is precies wat, dat Silverton zegt, willen we in de Rie zal dat verteld worden, denk ik. Daar is wel het eerlijke verhaal, is daar het belangrijkste in. Wat we daar als Rie dingen in beloven, die we vervolgens net weer mee te kennen, daar verliest als politiek aan het vertrouwen mee. Wat we daar nou in zitten van wie kan het op mij dit besluit zin houden, dan liegen we ons inwoners gewoon vaar. Ja. Want dan komt het besluit nog een keer weer, zeggen, 6 maanden of weet ik wanneer, waarom. En dan mag alsnog het besluit erom nemen. Ja, maar kerst als de gemeente, ik moet de lijntjes een keer in. Nee, je kerst net in een hele, in dit formele proces, als gemeente maar zo'n invloedniveau hast, kerst net op dit besluit wat nog valleidt, want er leidt nog een ontwerpverklaring van geen bedenking. Dat is puur op het ontwerp valleidt, zullen we daar rondelijk bezwieren zien. Waar de bezwieren het meeste opzetten, dat is geur, loert, vervoer, dat soort argumenten. En daar kunnen we als gemeente hele protte van vinden. Daar vinden we een hele protte van. Maar dat maken we op een andere manier bieden. Mij persoonlijk, mij de provincie in het. Maar ook al verzin dat we dat waarom brengen kunnen. Want daar is echt wel iets mogelijk. Maar net mogelijk via dit besluit. Okay. Maar wat vies je ervan dat een partij als VVD zich daar ronuits in keert? Wat vies je daarvan? Laat ik beginnen met dat ik het onverstandig vind dat ze al, voordat we uw laatste advies van een onafhankelijk expert als voltallige invregen, dat ze, voordat dat advies er überhaupt is, al verkondigen dat ze het zin binnen. Dus daar begint het al mee. En dat vind ik echt, daar vind ik wat van als rietslid, als hoe je in de politiek zit, dat je het eerlijke verhaal vertellen moet. En ik vind net dat daar het eerlijke verhaal in verteld wordt. Oké, binnen eerlijk. Oké, goed. Genoeg daarover. We zullen wel weer zien hoe het dan gaat. Ik had het gevoel dat... nou goed, lekker me... We zijn heel... Maar stel het... we hebben... we hebben het even over normen en waarden. Dat past natuurlijk ook heel erg goed bij de partij. Hè? Maar is er een waarde, behalve dan de minskip, dat je zegt van daar valt niet aan te tornen in de politiek? Op dit moment, zeg maar, binnen onze gemeente? Ja. Nou, dat is misschien een lastige vraag. Daarom mag ook helpen. Precies, wel lastig omdat ik dus niet alle geschiedenis hiervoor ken, zeg maar. En wat je er dus eromheen ziet, waardes, help me even. Misschien een andere ambitie of een wens. Dat je zegt van als we straks, stel we komen het college, hier valt niet over te onderhandelen. Hier gaan we niet aan tonnen. Dit willen we als ChristenUnie voor staan. Ook net zei over de scholen, vind ik wel een goeie. Hij heeft wel een punt hiermee, want een school is wel een verbindingspunt. En als we dat dus op één groot hoop gooien en één grote school van maken binnen een bepaalde gemeente, haal je die verbinding uit elke dorp wel weg. En dat is meer dan dat. Hè. Je komt elkaar tegen, de kinderen komen elkaar tegen, de ouders komen elkaar tegen. Je hebt echt veel meer contacten dan alleen maar je kind naar school brengen. En als dat wegvalt, valt die toezicht ook op elkaar misschien ook wel weg. Nou, niet misschien, wel zeker. En dat is wel een ding waar wij zeker voor ons samen willen inzetten om dat dus niet te
verliezen in de toekomst. Een dorp heeft dat nodig. Het is een soort van hart van het dorp. Een school. Ja, een school. Ja. Ja, dat is een mooie. Ja. Ja, er zijn natuurlijk best wel creatieve, ook ik denk in die zin, hè, wat Luc net zei, van een beetje out of the box en creatieve oplossingen. En die zijn er ook, ja, zeker. En als we kijken naar andere gemeenten om ons heen, waar we ook heel veel van kunnen leren. Nou, toevallig dat ik dat ook zie in Nunspeet, zeg maar, gebeuren en de dorpen eromheen. Ja, daar heb ik ook heel veel geleerd waar ik bijvoorbeeld hier naartoe kan brengen. Hoe zij buiten de box denken, hoe zij buiten de box dingen doen. En best wel creatief en best wel leuk, innovatief, ja. Dat wil ik wel samen met Douwe gaan doen, ja. Ja, daar is 10 jaar lang best je nou actief. Als er nou over omzicht is, is er nou iets waar zij van nou, zonder mij wie dat net gebeurt? Of zonder het brede meisje, zonder de ChristenUnie wie dat net gebeurt? Wat zijn de resultaten van 10 jaar? Oh. Ja, dat is We hadden gisteren nog erover. Ja, het is wel... Maak even een zo'n stilte, dat zei ik wel wat, hè? Nou ja, dat is een hele protte gebeurd. In kader van luisteren is het goed om dat even... ik denk dat was een hele potentieel vanuit de vorige periode wat daarin rent qua de sociale basis opzetten. Hè? Dus hoe kunnen we sociale cohesie daarin via de vrijwilligersorganisaties, via de maatschappelijk werk, dat we daar denk ik echt een goede setting in hebben. En nou, die wil ik toch wel even nemen. Mijn vorige collega Jansje van der Veen had zich ook griezelig inzetten voor het groen beleidsplan. En daar valt uw hele greenbeheer onder. Maar ook hoe we omgaan met uw afval. En daar is altijd een hele grote commentaar. Hebben we daar vanuit de Miers, ik heb reuring over geweest van hoe komt het nou? Ik denk, als nou shows wat de resultaten binnen, hoeveel we daar vonden in haar. Van dat er minder afval verbrand wordt. Dat er echt goede zetten binnen om meer te scheiden. En er moet nog volle meer ook gebeuren. Dat we... Nou, dat wil ik wel even ik mis haar ook wel. Jansje van der Veen wil ik daar echt een compliment voor. Jan, die had dat helemaal lutsen in de vorige periode. En Anders Bouwman als wethouder. Ja. En dat hier zonder u, denk ik, net zo vier was altijd no shit. Oké. Nou, wie destijds ChristenUnie voor of in de ontvlechting? Hoe is dat ook alweer? Vivian voor de fusie in de ontvlechting. Maar als argument dat we vinden dat we toen heel bot naar Qatar, we zien al heel bot in die ontwikkeling, dan is alles omzetten, dan is jaren kwijt om de eigen organisatie weer op te zetten, heel grote capaciteit aan mij verlen. En dat juist ik in deze periode, dat zeker ik denk wel 2 jaar lang, deze periode, of het laatste is juist dat we weer wat meer dwang kennen, maar dat gewoon een hele grote, er wie niks mogelijk. Er wie geen capaciteit, er wie alles ziet in het opbouwen van een nieuwe organisatie en eerst in het uiterlijk orgaan als gemeenten, ja, daar verliezen we echt een protte mee. Mist die collega's van, die Riets-collega's in Kaspel en ik, of zoiets van, we beginnen met nieuwe kansen. Ja, nee, we hadden na het besluit zou ik zijn, dit is wat wet verkeers is en daar zitten we dus ook de volste van in om nou weer een sterke nieuwe gemeente op te zetten. Ik al weer dat net toen uw keus. Toen just dat er nou gewoon een hele mooie bloeiende organisatie weer opgebouwd is. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Maar just ook dat we in lichtere schaal keuzes aanmijten moeten op onderwerpen die we net meer in onze eigen gemeente, in eigen beheer dwang kennen. Nee. En dat ben wel, zien dat er steeds meer taken naar de gemeente tak komen, dat is wel het gevolg van dat besluit West. Ja. Uw taken, maar wat zijn uw dagen voor de komende jaren voor de gemeente? De inkoper is natuurlijk dat wenningbouw bloot een groot punt. Maar om het van groot naar liets te krijgen, het begint bij leverens. Daar moeten we dus voor inzetten dat we dat sterker houden kennen. Maar daar valt ook onder dwarsomheid, bouwen, inzetten voor uw gezinnen, voor uw jeugd, mantelzorg. Om die hele, we hebben mij begaan, die nijste liefde, de meerskip weer sterk te maken. Daar, en vooral die laatste ding, daar zullen we ons van het meidje om te zorgen dat we meerskip wijzen kennen met zorg en omzien naar elkaar. Okay. En een plak in het college, dat wat? Net zien je in je Riet lidmaatschap, was ik wel een keer aan de knoppen zitten, of net? Ja, om wethouder te worden. Ja, bijvoorbeeld? Nou, ik let me in ieder geval. Ik zit er verjepen. Maar wie geen zin als we in het college komen, waar het dan het meest geschikt is. En dat kan ik samen weer zien van Boetenwijze. Oké, goed. Neem jij de muziek? Een heel mooi politiek antwoord. We hebben goed getraind. Tegen dank voor je komst.
En zoals succes de komende tijd. We zullen je vast nog een keer treffen voor de verkiezingen. Dank u wel. En bedankt. Dank u wel. ik kom graag weer. Oké.